Ik zie ook allemaal werkjes staan. Misschien kan ik dat even zo pakken. Misschien mag dat even zo. Allemaal die dingen van vroeger. En hier, dit allemaal. Meestal deden we hier op school leren inderdaad een spelvorm inderdaad. En dat vond ik altijd. En dan had je zo'n dingetje inderdaad. En dan had je meestal een puzzeltje of zo. En dat kwam dan uit op een kleur. Zo van 23 is kleur. Als je allemaal vragen. En dan kreeg je uiteindelijk zo'n patroontje erin inderdaad. Laten we hem even zien. En dan moeten we hier bijvoorbeeld een zin van maken. Oké. Dat was het dan. Oké, goed. Nou, deze dan heb je, even kijken. Ja, jij denkt, wat is het voor wat zijn het voor leuke vormpjes? Oké, goed. We hebben... Wat is het oranje zicht? Dit is een bijwoord. Oké. En die zegt iets over het werkwoord. Blauwe. Nee, Nee, dat kan een niet. werkwoord. En dit is een zelfstandig naamwoord. Dus dit is een lidwoord, dus het kan de het De of het een zijn. een, ja. Dus ieder zelfstandig naamwoord kan het zijn. Een huis. In de school. Hard rennen. Hard rennen. Ja, eigenlijk klopt deze hele zin niet. Nee, maar dat is super. Ja, Dat is ja, super. ja, Ik ja, zou dat is er is ook geen antwoordmodel, want er kunnen meerdere zinnen. Maar je moet in ieder geval de zin opbouwen.